Jongen, wat mat dat daar? Nee, het? Wat matten wij? Zullen we echt nog te stemmen? Nee, dat helpt ons niet. Dan kan wel betere dingen te doen. Oké, maar Do wist toch wel wat ze er al hier doen bij de gemeente? Je wist, mij om je yield vregen en daar willen we niet heel blij van. Piebe, dat is wel heel kwart door de bocht, net. Maar net dan. Do woeders toch heel graag een hoeskeetje, zodat Hoyt hem eindelijk rest aan de kop had. Nou, bij het hoezen komen, dat bepaalt de gemeente. Bliksem. Sci-fi, welcome to the village, promised land, al je festivals. En voor de vergunning en dat die feestjes teruggaan, Het giert on. dat leidt al jaar bij de gemeente. Dat ben je net. Jazeker. Als het op cultuur heeft, theaters, concerten en geen samen terug. Het is dan maar correct hoe wichtig de gemeente hier het vindt. Als er wol of geen subsidie net dan had. Dus als Gurbe van de gemeente hier dat geen mooi barren vindt, dan kan het dus samen net teruggaan. Correct. Bliksem. En dan hebben we het nog net eens gewoon over milieu, natuur. Komt er een afgeloven of een zinnenpark. Mooi bij de hut varen. Mooi bij de bouwen. Of waar je de vogels. Waar komt er asfalt? De gemeente geeft toch over dat hele bar. Nou, dat is al je dus net om een nacht. Nee, dat dacht ik dus net. Dus, zullen we nou ook nog te stemmen? Waar weet?